Waar zijn we? In het Red Star Museum. Red Star Line Museum Red in Antwerpen. Red Star Line Museum in Antwerpen. Oké, okay. Allee, vooruit. Dat is van de boten. Was de Titanic er ook niet van? Dat kan. Rederij? Ik denk het wel. Ja, hè? Oh, hè. Dat als eerste gaat het over de rederij. Hier staat de naam. Daar staat dan de naam. Belgenland. Ja. Dit wordt een Titanic. Ja, een beetje, hè. Dat is knap, hè, met al die boksen. Ja. Stond er toen nog in Antwerpen? Nou ja, tuurlijk. De geur van de landverhuizers. Het blijkt uit heel wat literaire beschrijvingen en getuigenissen de landverhuizers hadden een specifieke geur. Tijdens de treinreis naar Antwerpen en in de stad zelf zijn hun bagage en kleren ontsmet, waardoor ze de penetrante geur van ontsmettingsmiddel met zich meedragen. Alles ruikt er naar de hotels, de derde klas vertrekken, in de schepen, de immigranten halen, in de aankomsthavens, net na de Eerste Wereldoorlog, voor de Red Star Line kan beschikken over een grote douchezaal, worden migranten op bijzondere manier ontsmet. Ze moeten zich insmeren en hun haar wassen met warme azijn en benzine. Een afgeleide van olie, de benzine, moet het harde buitenpanzer van de luizen oplossen. De azijn moet ze doden. Ik ga het zoeken. Ik zal maar zien wat het is.